De gemeenteraadsverkiezingen zijn weer achter de rug. Venray moest lang wachten op de uitslag, maar halverwege de nacht werden de cijfers bekendgemaakt. Het CDA is zeker van 8 zetels. Daarmee is de partij opnieuw de grootste van Venray. Nou, heel dankbaar. Als je weer zo'n mandaat krijgt van de kiezer, dan is dat natuurlijk heel mooi. Het is ook wel spannend, want er is nog één restzetel die hangt nog. Daar is nog even wachten op. Venray lokaal is zeker van 5 zetels. Daarmee werd de fractie de tweede partij van de gemeente. Nou, dat is op zich al heel mooi. Ik bedoel, dat had ik ook wel gehoopt. Maar ja, er is nog 1 restzetel te verdelen en dat maakt het wel heel spannend. Want die restzetel is niet op basis van zeg maar een deelfactor, maar misschien wel op basis van 1 stem. Het is een hele unieke situatie natuurlijk, dat je mag loten samen met Venray lokaal om die laatste zetel naar binnen te slepen. Ja, of die uniek is, weet ik niet, maar ik heb het nog nooit meegemaakt, dus dat is heel spannend. En uiteindelijk wordt er geloot samen met het CDA, dat levert natuurlijk een bizarre situatie op. Ja, een loting vind ik heel slecht. Dus ik heb geprobeerd om aan de burgemeester te vragen om een hertelling. Maar dat kan alleen maar als je twijfelt als het niet goed gegaan is of wat dan ook. Dus op zich hebben we geen status om te zeggen we willen een hertelling. Maar eigenlijk moet je dit met elkaar niet wensen. En wat wel belangrijk is om te weten is dat je ziet dat elke stem telt. Echt. Wat je nu ziet is in feite dat met het optellen van PP2 en Inventief hadden we al 5 zetels. Dat is nu ook het resultaat. Dus in feite is er geen enkele verandering in de gemeenteraad gekomen. Maar het zou mooi zijn als er toch wel enigszins een verandering zou komen. Als je eigenlijk bekijkt achteraf de uitslag, dan is er helemaal niks veranderd. Volgens mij ook het percentages bijna niet. En we hebben hetzelfde percentage gehad als 4 jaar. Het gaat nu om 1 restzetel, hoe die verdeeld wordt. En dat is eigenlijk het enige verschil met 4 jaar terug. Dus ja, het is een rustige campagne geweest. We hebben goed werk geleverd. Er is geen onrust. Kan het eigenlijk doorgaan zoals het was. De uitslag zorgde bij de andere partijen voor wisselende reacties. De eerste reactie naar de uitslag is dat ik toch een beetje teleurgesteld ben. We hebben uiteraard verwacht dat we winst zouden halen, maar welke politieke partij doet dat niet? We zijn 4 jaar lang actief geweest in de wijken, met name in Venray, maar ook in Leunen. En daar hadden we toch wat meer op verwacht. Ja, fantastisch. Als je ziet het aantal stemmen dat we hebben gehaald, er zijn 250 stemmen meer dan 4 jaar geleden. En eigenlijk zegt onze achterban daarmee, hè? Kijk, 4 jaar geleden kwamen we van 0 naar 3 in de raad. Dat was natuurlijk super. Maar onze achterban zegt nu eigenlijk van ja, jullie hebben het gewoon goed gedaan. En keep up the good work. Dus dat willen we ook zeker gaan doen. Mijn eerste reactie is dat we heel tevreden zijn met 3 zetels. Als je kijkt naar het stemmenaantal hebben we zelfs wat gewonnen. Daar zijn we natuurlijk heel blij mee. 3 zetels hebben we tevoren op ingezet, we hebben ze gehaald. Dus alleen maar reden voor tevredenheid. We hadden gehoopt op 3, maar ik denk dat 2 reëel is. Realisme en optimisme. Hè? Ja, vooral optimisme uiteindelijk. Het optimisme was 3 en de realisme zei dat 2 ook een reële uitkomst zou zijn. En op welk gevoel overheerst dan? Een gevoel van teleurstelling toch? Of misschien ook wel opluchting dat je toch nog 2 zetels hebt? Nou, niet echt teleurstelling. En ook niet echt opluchting. We waren, denk ik, we zijn vanuit een achterstandssituatie moeten vertrekken en dan mag je gewoon blij zijn met dit resultaat, denk ik. Nee, absoluut niet tevreden. Nee. We zijn sowieso in het aantal stemmen flink gezakt. Dat betekent dat we nu net een zetel hebben, ruim een zetel hebben, maar dat ook niet veel over is. En uiteindelijk hadden we op zijn minst, nee niet op zijn minst, hadden we gehoopt dat we op 2 zetels uit zouden komen. Nou, dat is helemaal niet gelukt, dus dat is echt een teleurstelling. Heeft dat misschien ook te maken met de landelijke klappen die de partij gehad heeft? Ja, dat hoop ik, want anders zou het aan mij liggen. Hè? Dus ik hoop dat het aan een landelijke partij ligt. Ja. Dus al met al een vrij teleurstellende avond dan voor de PvdA. Ja, op zich wel, want eigenlijk hoopten we dat we hebben de laatste 4 jaar ik in de raad, met de rest van de steunsfractie in de commissies en dergelijke, hebben we hard gewerkt om te proberen weer terug te komen. En we hadden eigenlijk een beetje gehoopt dat we dus inderdaad op 2 zetels uit zouden komen. Nou, dat is echt absoluut niet gelukt. En ja, van alle kanten komt lof en van alle kanten zegt iedereen van ja, PvdA hoort erbij. Maar ja, het wordt niet in zetels uitgedrukt. En dan heb je er niet zo heel veel aan. Dus een beetje teleurstelling, een beetje zuur gevoel, ja dat is er wel. Ja.
De verkiezingsuitslag zorgde voor veel stof om over na te praten. Zo zette de 17-jarige Yvonne Peters een bijzondere prestatie neer. Een prachtige prestatie. Ze heeft 192 stemmen binnengehaald. Dat is dus eigenlijk dat ze gewoon met voorkeur gekozen is. Ze is alleen nog niet 18, dat wordt ze in juni. Eind juni, begin juli. En dan mag ze in de gemeenteraad. Ja, hoe fantastisch is dat je iemand van 18 jaar in de gemeenteraad krijgt. Ik ben er heel trots op. En ik had het idee, want ze is eerder weggegaan, dat ze het zelf nog helemaal niet in de gaten had. Ja. Hoe gaat het met de zetel van Yvonne? We hebben met elkaar afgesproken dat in ieder geval de jongelui de ruimte krijgen. Dus mocht het zo zijn dat ze een voorkeurstem krijgen of een voorkeurszetel krijgen, dan krijgen ze de ruimte op het moment dat ze 18 jaar worden, dat ze erin kunnen komen. Dat betekent dus dat de persoon die tijdelijk voor haar in de plaats komt, ook dan in juli vertrekt. Ja, ja, zo gaat. Die afspraak hebben jullie binnen de partij gemaakt? Ja, dat was heel duidelijk. We hadden zoiets van, nou weet je, als je een jeugd binnenhaalt, moet je ze ook de ruimte geven, moet je ze ook de kans geven en ook de stem geven. Voor de 7 partijen breekt nu een spannende periode aan. Iedere partij heeft zo zijn eigen plannen voor de komende jaren. Nou, dat wordt denk ik een beetje hetzelfde als nu, keihard werken. En dat is dat op zich niet zo erg, maar het was echt fijner geweest als je dat werk had kunnen verdelen en dat met z'n 2 of met z'n 3 zelfs had kunnen doen. En in je eentje betekent dat gewoon dat je ook keuzes moet gaan maken nu, wat wel kan en wat niet kan. En dat is niet handig. Nou, ik hoop gewoon dat wij samen met 2 andere partijen in de coalitie kunnen komen. We hebben ook laten zien dat we daar capabel voor zijn, dat we daar bereid toe zijn. En op die manier kunnen wij in ieder geval Venray toch een stukje socialer maken. De SP is klaar om in de coalitie te komen? Zeker. Wij gaan natuurlijk met vol vertrouwen zeg maar, de komende 4 jaar in. En inderdaad met wethouder Van de Putten hebben we gewoon echt een topwethouder. Kandidaat-wethouder om ook voor de komende 4 jaar zijn we verder de goede dingen te doen. Dus daar willen we natuurlijk gewoon weer vol mee aan de slag. Ja. En we hebben dat snel geregeld, ook met Jan Lonen. Samen komen jullie uit op een meerderheid met de loting erbij. Zijn jullie klaar om in de coalitie te gaan? Dat gaan we eerst nog eens bekijken. We gaan met elkaar gesprek aan en ik weet het nog niet. Ik heb geen idee. Ik ga eerst morgen met mijn partij praten van wat zijn de scenario's. We wilden eerst afwachten wat de resultaten waren en dan gaan we met elkaar praten. Dus ik weet nog niet hoe het gaat uitpakken. Dus jullie eindigen eigenlijk met een beetje een dubbel gevoel? Ja, op zich, weet je, ik bedoel, 5 zetels is natuurlijk al mooi. Als je met 2 partijen samen gaat en dat mensen snappen dat je dus met 2 partijen ook samen bent gegaan, is al heel prachtig, hè? Als je dan ook nog 6 zetels zou halen, is helemaal mooi. Maar ik heb geen dubbel gevoel. Ik ben heel tevreden. Echt heel. Weet je, we zijn de 2e partij in Venray geworden. Hoe mooi is dat? Hoe mooi is dat? Ik heb net alle andere partijen, de lijsttrekkers, een briefje gegeven met een uitnodiging voor aanstaande vrijdag om 7 uur in de gemeenteraadzaal hier, om dan te kijken hoe we verder gaan. En dan even kijken wat de vervolgstappen zijn? Ja, dan gaan we met elkaar de uitslag evalueren en dan ook kijken hoe we verder gaan. Maar jullie als grootste partij nemen wel het voortouw daarin? Ja, ik denk dat dat ook het beste is. Iemand moet het voortouw nemen en dat doen we graag. Dat ligt ook een beetje bij ons nu dan als grootste en dan gaan we samen mee aan de slag. Naar alle waarschijnlijkheid komt er komende vrijdag meer duidelijkheid over de invulling van de 27e raadzetel.